Is het raar dat we het ene dier wel eten en het andere dier niet? Ja, eigenlijk is dat wel zo. Ja. Eigenlijk wel, hè? Eigenlijk is dat wel zo. Dus voor het eerst heb ik rondgegeten. Ja, hoe vind je dat? Vlees. Hi, do you want to try some dog meat? Lekker plakje hondenvlees. Oh nee, hoeveel, wat is het? Blind? Hondenvlees. Honden? Ja, bokser. Nee. Is dat blind van een hond? Ja. Ja. Eet je geen vlees? Wat niet? Eet je geen vlees? Dat is vegetariër. Ja, maar van een hond vind ik niet. Ik vind die wel goed. Oh, We behandelen ze heel goed hoor, trouwens. Geven ze echt super goed leven. Heel veel ruimte om te rennen. En ze hebben maar één slechte dag eigenlijk. Dat zou baast. Is het raar dat we het ene dier wel eten en het andere dier niet? Ja, eigenlijk is dat wel zo. Ja. Eigenlijk wel, hè? Eigenlijk is dat wel zo. Ja, dus wat is het verschil eigenlijk tussen een koe en een hond? Ja, eigenlijk niks. Eigenlijk niks, hè? Nee. Nee. nee, dit is voor mensen. Het is van hond. Nou lekker. Het is niet voor honden. Nee, dat is cannibalisme. Dat moeten we niet hebben natuurlijk. Dus voor het eerst heb ik rondgegeten. Ja, hoe vind je dat? Ik voel me niet speciaal, man. Nee. Ik voel me niet speciaal. Wat vind je van honden verder? Honden vind ik wel gewoon, ja, leuke dieren, maar ik heb liever een poes dan een hond. Dus dat is wel meer mijn favoriet. Maar honden, ja, zo sommige mensen die boos zouden zijn, zeggen van ja, hoe vermoord je die hond? Maar dat denk ik bij mezelf, ja, het is best wel hypocriet, een beetje van. We zitten van alles af te slachten en dan een hond is zogenaamd speciaal omdat zij dat zeggen. Ja. Helpt het als je weet dat we ze heel diervriendelijk houden? Nee, want je maakt ze toch alsnog dood. Ja, nou ja, ze hebben één slechte dag. Ja, en dan zijn ze gelijk dood. Een heel mooi leven en ja. Hoe lang leeft ze dan? Nou ja, ongeveer hangt van het ras af, maar tot ze groot zijn, dus 6 tot 12 maanden. 6 tot 12 maanden? Oh nee. Dat doen we ook met koeien, zoals wat je zei. Dat is hetzelfde. Ja, maar koe is zo anders dan een hond. Ik kan het al verklappen dan, wij verkopen hier geen hond. Nee, dat denk ik. Want we zijn allemaal veganistisch. We eten helemaal geen dieren. Bij die honden en katten hebben we zo'n warm gevoel. En die weet je wel, we weten dat ze emoties hebben, we weten dat ze pijn voelen. En dat ze willen leven. Maar dat hebben andere dieren ook. Ja, dat gaat Alleen die zien we niet zo voor, vaak. al het levend. Alle dieren. Heb je er wel eens over nagedacht op die manier? Ja, toch wel. Maar niet zo vaak dat ik nou zeg van ik stop met vlees eten. Scharrel, vlees hoofdzakelijk, Ja. daar laat ik dan wel op. Ja. Maar als je dan weer die beelden ziet, wat misgaat in de slachthuizen of Ja. met het vervoer, of, ja, dan draait je de maag behoorlijk. Ja, dat is het nadeel van dat voorverpakte stukje vlees in Zie de het niet, hè? supermarkt, dan zie je het niet meer. Hè? En is het eigenlijk, omdat het eigenlijk niet goed genoeg voor je ogen is het dan wel goed genoeg voor je maag? Ja. Wat is dit echt? Dus vegetarisch vlees? Ja. Ja, zie je wel. Dan wil ik het wel proeven. God man, ik schrik me ook wel. Twee. Daar doen we het. Nou, mensen aan het nadenken. Dat snap ik. Maar u bent vegetariër, begrijp ik. Ja. Dus u, En overwegen of vegan te worden, maar Ja. dat vind ik nog een lastige stap. ja, wat maakt het lastig? Omdat ik ben gewoon niet ziek en ik heb mijn eiwitten heel hard nodig. Ja. En ik vind het lastig om aan voldoende eiwitten te komen zonder yoghurt en kwark. Ik zou misschien mijn kaas nog wel kunnen laten staan, maar met yoghurt en kwark vind ik lastig. En sojayoghurt bijvoorbeeld? Ja, dat vind ik ook weer lastig, omdat ik weet dat er gewoon heel veel gekapt wordt om soja te maken. Ja, bijvoorbeeld die van Alpro niet. Dat is allemaal Europese soja. Of dat wist ik de niet. bossen die gekapt worden voor soja, dat is vooral voor Amerika veevoer. en- ja. En dat gaat naar Amerika. En, Denk je dat we dieren moeten eten? Dan is mijn vraag ook voor jou. Het moet eigenlijk niet. Ik heb zelf geprobeerd niet vlees te eten. Maar geprobeerd? ja, ik heb geprobeerd, maar het was moeilijk. Man. Ik ben echt gewoon, ik ben Antilliaans. Mijn moeder maakt een lekkere kip en dan weer kip. En mijn vriendin eet gewoon kip en zo. Dan is het nog moeilijk. Hey, zal ik één ding verklappen? Ja.
we hebben hier geen hondenvlees, man. Dat is een ander vlees. Nee, wij eten eigenlijk allemaal, we zijn allemaal veganistisch, we eten geen dieren. Oh, was gewoon vegetarisch. Nee, veganistisch, ja. oké. Dus zeg maar om mensen aan het denken te zetten. Op het moment dat jij dierenproducten koopt, dan ben je eigenlijk bij aan het dragen aan dierenmishandeling. En je weet hoe die dieren behandeld worden, weet je wel. Je weet ze worden doodgemaakt omdat ze dood willen, terwijl het niet nodig is om te overleven. Ja, dus het is mishandeling. Ja, dat is mishandeling. Het is niet nodig. Als je het zeg maar moeilijk vindt vanuit jezelf, dus zeg maar vanuit de daders perspectief van, om ermee te stoppen, dat kan moeilijk zijn, maar je moet je juist verplaatsen in de slachtoffer. Ja, precies. Dan wordt het makkelijker. En de dieren zijn het slachtoffer. Hè? Ja, dat is zo. Dus als jij zeg maar in hun positie zou zitten, Ja, precies. dan is het niet zo, als je dat bedenkt, is het niet zo moeilijk meer om het niet meer te Ja, doen. precies. Dat klopt. Ja. Je hebt echt gelijk. En het is ook lekker, weet je wel. Deze is misschien niet helemaal jouw smaak, maar er zijn zoveel verschillende dingen, weet je wel. Je kan Ik heb proberen. laatst vegetarische sausijzenbrood gegeten van de kiosk. Het is best lekker, man. Nou ja. Dat is niet eens, maar ja. Nee, dankjewel. Ja, let op jezelf, ja? Maar wat eet jij dan bijvoorbeeld op een dag waardoor jij voldoende eiwit binnenkrijgt? Nou, sojayoghurt bijvoorbeeld. In brood zit veel eiwit. Vrij veel bonen en andere pulvruchten. En, Kikkererwten. Oh, ja. heel veel Ja. kikkererwten. Ja. Ja, achter die link zit wat andere links, waaronder de Vegan Challenge. Ja? En dan als ze zich aanmeldt, dan wordt u uitgedaagd om een maand lang vegan te eten. Ja? En elke dag krijgt u in uw mailbox tips van hoe doe je dat gezond en hoe doe je het makkelijk. Oh, dat vind ik slim. Nou, dat ga ik zeker proberen. Hondenvlees. Waarom zou je veganistisch eten? En dat is voor die dieren. Hè? Dus als we stel dat u zich zou verplaatsen in het standpunt van die dieren, dus zeg maar zo'n koe die in een slachthuis zit, zou u dan willen dat mensen misschien wat minder dieren gingen eten of af en toe dieren eten? Of zou u willen dat ze meteen zouden stoppen? Ik denk niet dat je iedereen meteen gestopt krijgt. Dat niet, nee. Maar als u zeg maar, dat dier zou zijn dat in die positie zou zitten, Ja, dat dier zou dat zeker willen. dan zou dat willen, hè? Ja. Ja. En dat maakt het een stuk makkelijker. Hè? Dan is dat hoe word je veganistisch? Is niet zo moeilijk in één keer meer. Dan ga je gewoon googlen van hoe maak ik pasta bolognese veganistisch? Of waar koop ik een veganistische burger? Weet je wel, in welke snackbar? We kunnen niet de hele wereld stoppen met vlees eten meteen. Het gaat uiteindelijk wel gebeuren, daar ben ik van overtuigd. Maar we kunnen wel voor onszelf beslissen dat we daar niet meer aan meedoen. Ja, dat klopt wel, ja. Ja, en dat is voor de dieren fijn, maar ook voor u fijn, want u dus niet meer hypocriet leeft wat dat betreft. Ja. Je hebt me weer een stap dichterbij gebracht. Nou, fijne dag.